Morgen wordt over dit stukje Friesland een belangrijke beslissing genomen. Komt de centrale as er nou wol of net? De provincie wil het heel graag, want wat is Friesland veiliger en beter bereikbaar meidje. Natuurorganisaties zeggen van dit moet nooit wezen. Dit stukje Friesland is een belangrijk stukje natuur. Net alleen voor de mensen, maar ook voor de grijdenvogels die hier in grote getalen komen. Het project kost het mijlkoor 300 miljoen euro. Daarvan is zo'n 30 miljoen euro uitgevoerd onder aankoop van groen en pleetsen en 36 miljoen onder juridische procedures, onderzoeken en rapporten. Met spanning wordt uitgevoerd naar de uitspraak van de Raad van State. Het bloot nou in de handen van oren meesken en dan is het altijd al wachten. Ik ben tegen benijd wat er morgen uitkomt. Wat denk je? Hoe schat je het in? Ik denk dat we een hele goede kans hebben dat de centrale as er maar een positief oordeel uitkomt. Dat denk ik. Jeder wie het hoogste rechtsorgaan kritisch over de nut en noodzaak van de centrale as. Sankt Gruterdijk zou net nedig wezen in een krimpgebied dat het tal auto's aanneemt. De provincie denkt er oors over. Juist omdat we maar de demografische ontwikkelingen van dat pad van Friesland zitten, de krimp wat je het zou nemen willen. Juist daarom is het zo wichtig dat we daar actie ondernemen met deze dijk. Want oors versukkelt het hier en daar.